Het afhandelen van de skeertrog gaswinning wordt de komende tijd beter, royaler en onafhankelijker. Die tassissing die minister Campus er in Loppersum. Er wie flink wat reboelje bij het gemeentehuis doet de minister zijn plan met de gaswinning presenteren. De Greenslanders binnen benammen leuk omdat ze tegen ontevreden binnen over het afhandelen van de skeer aan haar huizen. Maar nevens de directie van de NAM wordt dat de komende tijd beter. Vroeger deden we dat erg afstandelijk. Nu doen we dat met meer menselijkheid eraan en meer dialoog met de mensen. Wat we merken is dat het goed werkt. Er zijn heel veel mensen tevreden over de schadeafhandeling. Maar wat we ook blijven horen is van ja, NAM, jullie doen dat allemaal. Is dat voldoende onafhankelijk? Nou, wat er vandaag aangekondigd is, dat we gaan zorgen dat het een zekere mate van onafhankelijkheid krijgt en ook onafhankelijk toezicht op zit. De inwoners van Loppersum en omjouwing ben ik leuk omdat juist er duidelijk was dat de aardbevings voor eerst terug in zullen. De Greenser bestuurders en economen vregen haar daarom af of de tassijne compensatie van 1,2 miljard euro wel voldoende is om het gebied vooruit te helpen. Als je dat bedrag afzet in de opbrengst uit de gaswinning, is het maar een beetje. Als je nou eventjes rekening van 12 miljard per jaar had de staat er winst van. Nou, we waren hier met 10% van de bevolking in het noorden, dan hebben we eigenlijk recht op 1 miljard per jaar. En dit is 1 keer 1 miljard door een hele lange tijd. Dus ik vind eigenlijk dat er hele goede argumenten binnen om elke jaar 1 miljard in het noorden te investeren uit die aardgasbaten.